een nieuwe Tonny's vanillitip hier bij mij in de woonkamer in Zittert. We hebben weer een hele speciale gast en een hele speciale gast. Maar ik zeg een hele bijzondere gast. Het pleitje is metgenomen van Joep Rademakers, Harry Bardon, Chef Diederen, Charles Zavelkoel en Oet Venlo, Frans Boermans. Dames en heren, geef hem een groot applaus. Hier is nemens meer dan Ton Meijsen. Hey! Hey! Ja, dan moet ik nu... Ja, Ton, begint de middag. Ja, goed. Ja, alles prima, dank u. Nee, wat het om gaat is dat je weet dat ik dat project met die Limburg t-shirts ben begonnen. Ik zal ik even uitleggen waarom. Ik heb me anderhalf jaar geleden heel erg zorgen gemaakt dat de Limburgse taal naar de kloten gaat. Ik merkte dat aan alle kant er wordt geen Hollands meer gekald, of er wordt Hollands gekald en er wordt geen plat meer gekald. En ik maakte me daar zorgen over. En toen kom ik met lui in aanraking, die houden datzelfde. Ik denk, ik moet het gaan doen. Ik moet die Limburgse taal breder onder de lui brengen, zodat ze niet vergeten wordt. Nou ja, ik maak muziek, dus toen ben ik gaan nadenken. Toen kom ik bij de Limburgse troubadours uit. Die maken ook muziek. En het eerste liedje wat in me opkomt, waar ik ook... Want het gaat me niet alleen om het platkal, het gaat ook om de dialecten, de verscheidenheid tussen het schrijven, het wie ze het spreken, maar ook wie ze het zingen. Omdat ik, Janse Bagge, Tony Gitano's, ik doe alles in het plat, Henk en Ton. Dus wat dat betreft kan ik wel zeggen dat ik een ambassadeur voor de Limburgse taal ben. Toen kwam ik in contact met... althans, niet in contact. Ik had toen een idee om... Ik vond dat liedje van Joep Rademakers vond ik zo chic. Hans deed ook foto's maken of best wel vergeten? Oké. Ik vond dat liedje van... Ik ken het nog helemaal niet zingen, want hij had mij toch... Daarom heb ik de tekst gebruikt. Dat wordt de eerste tekst die op een t-shirt zat. Toen ben ik met Brigitte Rademakers, zijn dochter, ben ik gewoon kallen. Ik zeg, Brigitte, vind je het goed als we de tekst van Dienepap op het t-shirt zetten om de Limburgse taal te redden. Althans, de Limburgse taal weer onder aandacht te brengen. Ja, dat vond Brigitte hartstikke goed. Geen probleem. Dus daar hebben we het eerste t-shirt. Ik zal eerst het pleitje opzetten voor de vergeer. Dit is het nummer van Joep Rademakers en dat heet Den Engel. En probeer dat maar eens met te zingen, Toes. Probeer dat maar eens met te zingen. Oh, wacht. Flinke, grote, kleine, lange, dikke, dunne, smale, breien, nutte, vieze, schieve, kromme, strakke leer. Brave, gouden, stille, schoenen, lekkere leven, zoeren, zuurte, engel. Wat moet dat heer? Ik lig te smachten. Jo, dag en nachten. Ik kan niet wachten. En hier is... Ik trouw met dich. Joep. Du bist mijn meidje. Dadelijk kunnen we weer. Ik de pleetje. Ik zoek je pleetje. Für dich en mich. Oh, du Flinke, grote, kleine, lange, dikke, smalle, breien, nutte, vieze, schieve, kromme, Schangeleer. Brave, gouden, stille, schone, lekkere leven, zoeren, zutte, engel. Wat moet dat her? Ik wil dich snappen. Dat was Joep. In mulke gappen. Dus daar hebben Ik we trouw met dich. op het t-shirt gezet. Du bist mijn blumke. En dat was zo chic en er komen zo'n goede reacties op. Toen hebben we... Für dich en mich. Toen heb ik bedacht van, ja, god, maar ik wil ook het terug doen. Ik wil ook het terug doen naar de familie, naar de zangers. Maar ja, Joep had een standbeeld. De stichting wordt opgeheven. Het standbeeld wordt allemaal verzorgd. Wordt hopelijk interessant. Vonden ze chic dat hij in gedachten bleef bij ons. Nou, ik zeg oké, maar ik ga me gaan bedenken. En eens kom ik uit. Toen komen we bij Harry Bardon uit.
Dat was de tweede, maar van Harry Bardon heb ik geen, daar heb ik geen familie meer van. Ben ik niks meer van tegengekomen. Maar ik vond dat wel een typisch liedje. Wat ook iedere Limburger kent. Dus, dat her. Ja, maar goed, als je dat liedje steeds op dat t-shirt. Toen kwam ik ineens, ik denk, ja, maar er moeten toch meer liedjes zijn die de Limburgers kennen. En ja, dat is natuurlijk het liedje van Harry Bardon, is dat Wie schoon als Limburgers. Daar heb ik geprobeerd familie van te vinden. Er is misschien nog een neef te zien, maar daar wil er niks mee te maken hebben. Nou, dat is dan het volgende plaatje. Dat ga ik nu voor u draaien. Let op. De klanken van de avondklok, weer jubelend is muziek. Over ons Limburgs landje gaat, dan vullen veel Roosterie. En door de avondzon bestraald, knielen kinderen voor het kruis. Dat sterlijn in het Kumpera, let op. Limburg nog langs elke seintje wegzuist. Wie schoon als Limburgers, dat werd toch nemens. Alleen de zuurling, de Limburg leeft. Want door de jaren heen is Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Want door de jaren. En hier ook weer Harry Bardon op het muurtje. Dat er niet vergeten wordt. Prachtig. Even de volgende plaat. Zijn zilverig lintje is de Maas, door berg en bos omzuin, wo elke zuiderling de in, de vreemden is van druin. Want veld het leven soms niet te mit, en zuchtte nog het geluk, blief even in gedachten staan. En denk aan Limburg terug. Wie schoon als Limburg is, begrijp toch nemens. het is alleen de zuurling, de Limburg leef is. Want door de jaren heen is Limburg nou, ook tweede t-shirt wordt feit. Leuke contacten met iedereen. Iedereen vond het chic. Iedereen vond het prachtig. En toen ging ik voor weer. Ik denk, ja, maar wacht even. Wat is nog een typisch liedje. Wat iedereen zingt. Ja. En toen kwam ze natuurlijk uit bij chef. Nee, bij chef. Toen kwam ze uit. Ja, bij chef. Bij chef Diederik kwam ze uit. Maar ja. Ik heb daar vroeger ooit eens... Oh, wacht, dat kent ik misschien... Wacht, ik pak het even. Dat is misschien chic om te zien. Wacht, heel even. Ik pak het even. Ik ga hem vergeten. Ik heb ooit... Hier is het. Ik heb ooit... Wacht, ik doe me erop. Ik heb ooit het bijgedragen aan het monument van Chef in Hoensbroek. En dan mocht ik me in een tekst uitzoeken. Dan heb ik deze tekst gekregen... Die met de handje is geschreven door Chef Diederik. Ik denk aan mijn dorpje, mijn zoon, kinderjaren daar, ik speelde, maar ook bij geboren. Ja, een prachtige tekst. Heb ik ingelezen, staat hier in de kamer. Ik heb hier ook nog een viltje met zijn handtekening. Dus, maar ja goed, dan moest ze natuurlijk toch toestemming vragen. Van de familie, ik wist niet waar ze woonden. Ik ben naar Hoensbroek gevaren. Ik wist dat ik dat denk daar toen opgehaald had. Daar staat dat monument van Chef. Ik heb daar aangebeld. Ik zeg, ja meneer, ik heb hier vroeger dat tekst opgehaald, maar ik zou graag in contact willen komen met de familie van Chef Diederik. Nou, uiteindelijk bleek dat Inge Diederik gemaild. Toen ben ik in contact gekomen met Inge.
Inge vond het hartstikke fijn dat ik dat wou doen. Dat voor de tekst van zijn pap op het t-shirt wou bedrukken om de Limburgse taal te bewaren. Dus nou ja, dit t-shirt heb ik aan. Dus, en ja, je snapt natuurlijk wel, dat kent maar één liedje zijn. En dat is Geniet van het leven. Dus. Au. Geniet van het leven, zolang als de kind. Maak spas en plezier, doe leefst toch maar eens. Want straks als het te laat is, dan hebst de spijt ervan. Geniet dus van het leven, zolang als het nog kan. De ene wil dit En de andere dat. soms moest het Nog kriegen of heb ze het gehad. Het is schravelen en schoefte belangrijke scheld. maar gezond zijn is Oh, wacht, meer ik heb weer hem. die op deze veld. Geniet van het leven, zolang als ze kent. Maak spas en plezier, doe leefst toch maar eens. Want straks als het te laat is, dan hebst de spijt ervan. Geniet dus van Het leven, zolang als het nog kan. Het kan toch zo schoon zijn, vergeet dat toch niet. Al hebst het die zorg en ook die verdriet. Wat ooit mag gebeuren, verlies nooit de moed. Want vroeg of laat komt toch alles weer goed. Nou, gaan we weer. Inge ook, helemaal groot. Wordt allemaal prima. Helemaal prima ook. Maar ook dat monument. Dat monument wat er staat in de Hoensbroek voor Chef. Ja, dat wordt helemaal de gemeente had dat overgenomen. Dat wordt allemaal prima. Ik zeg, ja, maar ik moet toch het terug doen. Ik wil het terug doen voor de Limburgse taal. Nou, op dat moment wordt het huis voor het Limburgs wordt geopend in Remun. Ik naar het huis voor het Limburgs. Ja, bij de opening geweest. Gauw de t-shirt aan. Prachtig. Iedereen aan. En eens kom ik door Alexandra de Laroy tegen. Alexandra de Laroy werkt in de peuter- en kleuteropvang. Nou, met Alexandra de Laroy een gesprek gehad. Zeg, veer spreken af. Ja, veer spreken af. Oké. Nu bleek dat Alexandra de Laroy al met het Huis voor het Limburgs en met name met Sylvia, die houden al een project Julke. Die houden al een project Julke in de markt gezet. En Julke, dat wil zeggen dat ze bij de peuter en de kleuter en de baby en weet ik wat ze opvingen, ze allemaal door kenden, dat wordt plat gekald. Er is ene die kalt hollisch en ene kalt plat. En als ze tegen de wat plat kalt het vreus, geeft hij in het plat antwoord en andersom. Maar goed, dat is dus een project. Dat wordt door heel veel jongens gesteund, steeds meer. Maar er is nog geen lesmateriaal. Ik denk, god, maar ja, dat is het. Dus ik contact opgenomen met Inge, met Brigitte. Ik zeg, is dat gaat om door het geld wat van de t-shirt, een bijdrage van de t-shirts geeft naar dat project. In dit geval dan het project Schulke. Vind je dat goed als we dat daar in dat aangeven? Prachtig, vinden ze helemaal goed. Nou, fantastisch. Nou, het project wordt geboren. Ik dat klaargemaakt, maar toen kom ik ineens een liedje wordt mij, waar ik zelf heel fijne herinneringen heb en ook heel erg schoon vind, is Zelfs Averkoel. En Zelfs Averkoel, dat wordt op dat moment, ja, dat wordt, god, dat weet ik even niet, er wordt van alles voor georganiseerd. Dat wordt een jubileum, dat wordt... dat wordt even dood en dat wordt jubileum en dat wordt een voorstelling. En dan zoek ze Kenjer zoek ze dit liedje zingen. Het wordt zo bijzonder, het wordt kippenvel.
Dus ik naar Grevenbeek, naar de familie, naar, even kijken, naar Nicole Zavenkoel. Ik zeg, Nicole, dit is mijn plan, dit wil ik doen. Mag ik de tekst van de pap gebruiken voor op een truitje te zetten. Ik zeg, voor het Limburgs, dat het Limburgs nooit verloren heeft. Geen probleem. Allemaal degen ze met en het is heel erg chic wie veel steun dat ik krijg. En het gaat om dit liedje. Je kent het wel als schatuur, let op. Kumper. Het is mijn heimat, vlak aan de Maas, waar ik nu van gaan zingen. Want het is altijd het schoonste geweest, wat mij het leven koos brengen. Wie een droom, zie ik de stroom, door mijn Limburg drieven. En met plezier zing ik dan weer, het is hier zo schoon te verblijven. Richt de Maas weer roesje, wil ik metnemen toesje. Voel ik mich wie in het aardsparadies, dat kan ik niet missen, voor gar geen prijs. Hoor ik de Maas weer roesje, wil ik metnemen toesje. Zing ik tevreden, dat zit mij geen bloed aan de Maas. Ja, dat is zo fantastisch. Kippenvel, dit is zo fantastisch. Dekker nou prachtige streken. Schoon, man. En bij de wien mich toch Ook die van Zavenkoel, helemaal groot. Oh, wacht, ik heb hem nog niet laten zien. Hier, Charles zelf. Oog op het muikje. Met zijn wien nog zo. Dus kent je hem zien? Ja, ik zal dadelijk foto's maken. Charles Zavenkoel. Ja, de kumper weer. De Maas weer roesje, wil ik metnemen toesje. Voel ik mich wie in het aardsparadies, dat kan ik niet missen, voor gar geen prijs. Hoor ik de Maas weer roesje, wil ik metnemen toesje. Zing ik tevreden, dat zit me geen bloed aan de Maas. Ja, nou. Oog Zavenkoel, ja, maar toen kreeg ik natuurlijk uit het noorden, uit Venlo. Hey, zeg, ik moet dan net eens een liedje uit het noorden opstaan. Ja, wat dan? Ja, wat dan? Ik naar Venlo gegaan. Ik naar Lottie Boermans. Ik naar Lottie Boermans. Oh, we hebben geen t-shirt van Lottie. Oh, ben het t-shirt van Lottie vergeten. Wacht, pak het zo. Ik naar Lottie Boermans. En zien Canada's, dan kon er van mij alles krijgen. Ik naar Lottie. Lottie alles uitgelachen. Naar Venlo toe, Lottie alles uitgelachen. Ja, we willen dat plat. We willen ons taal willen we beschermen. Ja, ook Lottie, heel enthousiast. Wacht even, ik zet hem even staan. Goed, pap. Charles Zavenkoel. Ik naar Venlo, Lottie helemaal net, zeker ton verwerken met. Trouwens een groepsapp, waar Tjeu en ik weet niet wie beval, de familie Boermans allemaal in zaten. En nou, in de groepsapp gezegd, ja, iedereen vond het geweldig. Dus toen hebben we vanuit Venlo ook truitje laten maken voor de lui in Noord-Limburg. Ja, dan snapt ze het natuurlijk al. Dat is het volgende geworden van meneer Boerman. Ik woon in de Wien ja. En het in het Ven, en gluif maar dat ik mich de Beenhoed ren. Maar oven en oven. Oh, dan moet ik. Oh, ik ben nog één vergeten. Oh, wacht. In het Ven, Ik ben nog de één plaat Molen vergeten. Misschien. Als de sterren doorboven stralen en als de maan
door boven heringen heen. En dan ergens in het groen verscholen, de nachtegaal een liefdesliedje zingt. Dan wil ik wandelen, schandelen met mijn meisje. Zit ik smoelen bij de van koelen nemen het beetje. Als de sterren door boven stralen en als de maan door boven heen. Nou. Venlo ook vertegenwoordigd. Maar ja, toen denk ik, er is toch één liedje wat voor eigenlijk nog immer fout zingen. De volgende project, maar dat heb ik natuurlijk niet op plaat. Dat is niet op plaat, maar ik ken het wel. Maar ik moet even kijken wat hier... Even en als de maan daarboven zo kraf. Even kijken volgens mij. Ik zal eens kijken of dat hier verscholen. Even kijken. Ja. Er zit nog één plaat op. De lucht. Oh nee, dat is fout. Dat is fout. Dus nou ja, maakt er niks uit. Ik pak er één uit en dan even kijken. Nee, maar nee, nou ja, goed. Maakt er niks uit. Ik zal nog één plaat pakken. Dat weet ik niet. Dadelijk heb ik ze allemaal in de hand. Oh, hier. Oh, van de Rieselander. Oh ja, van de Rieselander, ja. We hebben namelijk met de WW-band vroeger hebben we weer een liedje gemaakt. En dat zongen we in het plat. Dus nou, Venlo wordt ook erop en die ogen met helemaal fantastisch. Nu, het laatste t-shirt wat we gemaakt hebben uit de serie is natuurlijk iconisch. Dat is natuurlijk voor de WW-band al heel lang geleden met is begonnen. Dat is namelijk het Limburgs volkslied in het plat. Het Limburgs volks in het plat. Nou, dat is dit t-shirt geworden. Ik heb dat natuurlijk niet op vinyl, maar ik zal even de Rieselander, kent je nog? Waar komen die ook weer vandaan? Margraat of toch niet kent? Ja. Die spelen nu, let op, die spelen nu. Oh, ik heb de foto sorry. Ik heb maar 3 schuiven, trek ik nog de foto. Let op. En dat is dit t-shirt geworden. In het plat, hè? Wow, in Brontuin eikenhout, de nachtegaal weer zingt. Over het malse korenveld, het leed van de leeuwerik weer klinkt. Wo de heren van de herder schaalt, langs de Bekskusboom. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oor. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar. En u kunt het zonen. Op 24 augustus houd ik een kal en zing platmiddag. En op 24 augustus ga ik de fanfare van Jaarbeek, die spelen Limburgse liedjes. Henk Stevers komt liedjes samen met Thijs van Toor liedjes van Carboon zingen en een paar van Janse Baggen.
Tony Gitanos, die zingen ook alleen maar in het limbo gypsy. Dus het gypsy swing met Limburgse liedjes. En dat draait nog in de pleitjes. Maar dat maakt niet uit. En dan komt ook Sylvia, die komt van het Hoes. Of Alexandra, voor het Hoes voor het Limburgs. En die ga ik dan een check aanbieden van de opbrengsten. Van alle t-shirts, zoiets Geer die gekocht heb. Omdat je groot zit op de Limburgse taal. En zelfs bieden VVV Visit Zuid-Limburg. Ik zal hem nog een keer opzetten. De kinderen niet genoeg van krijgen. Ik zet hem nog een keer op. Ja. Bij de VVV Visit Zuid-Limburg liggen 3 truitjes fysiek. Geneerd van het leven. Wie Jonas Limburg is. En het Limburgs volkslied in het plat. Die liggen op de veervestingen van de VVV Zuid-Limburg. Dus, dan werd gedaan 24 augustus. Platkallen, platzingen, kalplat, moelplat, praten, wie het je nog nemen wil. Het gaat dat voor de taal hoog houden. En dan hebben we nog geen tekst uit Maastricht, uit Tijkant. We hebben nog geen tekst uit Kerkroo. Nou, ik heb één tekst van Kerkroo heb ik in gedachten. Dat is het liedje Dreumerij van Nico Ploem. En dan moet je even, dan wil ik dat met afsluiten. Dat vind ik zo schoon. Dat zingen ze nummer bij Knieper Miets Ploem. Daar begint binnenkort de voorverkoper van. Is dat hij dit ziet verjangen? Is de stond daar voor mich da? Han ich hij der man gestangen in mijn hemet Kirchrohr? Ruft der Herrjot mich naar boven, schuif een dikke wolk op zee. Huur ik streuten en violen in het land van vriend en harmonie. Ja, wie schoon is dat? Ja, sorry, meer reclame kan ik er niet van maken. Houd ons Limburgse taal hoog. Kom, blief platkallen. Ook aan die peuters en die kleuters. Steun het Hoes voor het Limburgs. Steun die moederstaal. Ja. En daarom zou ik zeggen, een driewerf. Limburg alaaf. Limburg alaaf. Limburg alaaf. Dit wordt de Tonny's familietip met een ja, ik hoop dat het duidelijk is. Wilt je ook eens in dit programma, heb je ook het over het Limburgse taal, Limburgse muziek. Wilt je, kom en meld je aan. Het is een beetje, ja, het wordt improvisatie, want hou zich een afgemeld. Het wordt geïmproviseerd, hou zich een afgemelding. Moest je doen. Dus, bedankt voor het kijken, bedankt voor het luisteren. Tot de volgende keer. Hoi!